maar ik zag iedereen in Polonaise door de tent lopen. Hoe doen jullie dat? Ja, dat geeft gewoon een heel goed gevoel. Het gevoel geven dan... kijk, je begint steeds beter te zingen eigenlijk dat de mensen meedoen. Dat is gewoon super. Dat is gewoon, ja, de mensen Polonaise, ja. Dan doe je het wel lekker als ze met z'n allen bezig zijn en dan lekker de tempo weer in te houden. Ja, dat is gewoon lekker. Maar ja, goed, dat is de hele avond al, dus het publiek is natuurlijk ook het publiek, hè. Het publiek vanavond gewoon top hier, dus dat scheelt natuurlijk ook een stuk. Nou, het nieuwe nummer is al uit. Wij hebben hem 2 weken geleden hebben hem uitgebracht. Over 2 weken is hij pas, dan is hij eigenlijk pas bij ons in bezit. Ja, het gaat over een muzikant. Er zit een heel mooi verhaal in. En begin rustig. En toch, we hebben net ook gezongen in de zaal. En de mensen, ja, die deden toch mee. En dat is wel belangrijk. Het is een rustig nummer en dan 1 keer gaat hij. Ja, het is lekker. En Kees Stel heeft dat geschreven, dus ja, het is een mooi beetje Klaas apart vind ik die man toch wel het echt verhaal erin. Zeg maar. Het is niet rijmen en dichten, maar het is gewoon lekker verhaal erin. Ja, het is gewoon lekker om te doen ook en hij slaat lekker aan. Ja, dit is een nummer van Kees Stel, een eigen nummer dan. En we hebben 1,5 jaar geleden ook een nummer uitgebracht. Die wordt ook bij jullie gedraaid, ons stamcafeetje. En die is uitgebracht door het Ad Verhoorn dan. En dit is dan door Kees Stel, dat is weer iets nieuws en we zijn er zeer tevreden over. Na deze singles komt er ook nog een album aan binnenkort? Nou, dat ligt nog niet in de planning, we zoeken nog een sponsor. Nee, maar we gaan wel over 2 weken een clip opnemen. En die wordt zeker naar jullie toegestuurd. Dus wij hopen dan dat ons nieuwe nummer bij jullie gedraaid wordt. Dus dat is het enige nog. En dan misschien dat er eind van het jaar willen we nog een soort apres-ski nummer maken. En dan volgend jaar kijken we verder. Dames en heren, stem op onze clip. Binnenkort komt hij uit met een nieuwe muzikant naar tvoranje.nl.